Ja. 1 prori is een beetje naar beneden, jongens. Als ik hier te steeds denk, ja, dat is half vervelend. Ik mag van mijn medespeech houden. En ik begin met een stukje uit het boek Tegeljong. Tegeljong. Tegelaand. Onlaand, zeggen kerels die de waakt hem. Haasdag, zulfde luid. Tegelaand wordt te nat. Kluisschuur vol en jong waak is doorn. Waak? Poggel, dat ken je er. Aans niks. Wat moest ik aans? Ik, oudste van 8 kinder van Ipo en Grijt van Achterweg. 16, een pojo legere schouw en verdade joor in Kleigroversplauw van Achterwegers. Zo begint het boek Tegeljong, geschreven door Jan Bos uit Beem. En Jan, ik wil die van harte welkom houden. Dus dit is door Achter in de Zool. Kijk, hij steekt vinger omhoog, jongens. Het vertelt het verhaal van Iep, die al op zijn 13e op het land staat om zijn vader te helpen met kleispitten voor de steenfabriek. Uit pure noodzaak, om het grote, arme gezin draaiende te houden en van eten en brandstof te voorzien. En dat 6 dagen in de week, 14 uur per dag. Omdat hij vooruit wil in het leven en de armoede wil ontvluchten, breekt hij met onder den dam. En in dit boek volgen we zijn levenspad. Wat dit boek nou zo bijzonder maakt, is dat het is geschreven in het Hoge Lansters. Aangevuld met dialogen en de streektalen van Oorden, waar Iep woonde en werkte. Afgelopen november waren we tijdens de campagne bij Jan thuis en kregen koffie met Abbeltoort. Hij vertelde over zijn boek. Bij het afscheid liepen we door de schuur die volgestapeld stond met dozen vol nieuwe exemplaren. Kijk, Chris Bouk van mij weegt. Maar moest hij verder vertellen, hè? Want ik wil een zaapmol heen. En Jan stopte mij een boek onder de arm. Het Groningse dialect bestaat uit een 7-tal variaties, waarvan het Hoge Lansters wordt gezien als het meest Groningse dialect. Het is voor een buitenstaander het minst verstaanbaar en staat na het Limburgs het verst van het standaard Nederlands af. Typerend is het veelvuldig weglaten van een lidwoord, zoals heskadazooi of is burgemeester er ook? Dit gebeurt in andere Nederlandse en Duitse dialecten niet. Ook typerend is de Groningse tweeklank. Ai, quite night. En au, daarom een puur om touw. En dan nog het woordje ja. We hebben te rusten nog over het ja. Wat vertaald kan worden als immers. En uiteraard slikken we natuurlijk ook allemaal die en in die aan het eind van het woord staat. En bovendien wordt er ook helemaal geen woord te veel gezegd. Welkom voort. Oet mij. En doe? Beem. Maar wel spreekt hier nou eigenlijk Grunners? Mijn vinger opsteken, hè? Dat is nooit verboden hier. Kijk, ik wil hollebaar vingers zooien, maar... Oei, ik geloof dat we ons wel een beetje achteroord, mijn krab nou. Ik ga wel hoopt op wat meer vingers. Who speaks English? Vingers op, jongens. Who speaks English? Ja, het is toch... Het is toch werkelijk singulier, als ik dat zo zei, dat er beter of meer Engels gesproken wordt dan Grunners. En wer spreekt Deutsch? Na also, kan man toch zien, ja. Hier en daar kiept zijn vinger. Ik parle quelques mots français. Ah, et voilà, les dames, là-bas. D'accord. Nou, moet eigenlijk zeggen, ik schrik toch wel een heel klein beetje van dat Grunners. Want die komen hier natuurlijk allemaal uit het Hoge Land. En dan maken we er wel een beetje wat aan down. Stefan kijkt me aan, die denkt van, waar het ze het over? Wacht maar af, Stefan. Maar, je zal dat zijn, ik verander een beetje van Grunners in het Nederlands. Ik ken elke nooit ook Stefan onder andere, die kent allemaal voor. Maar waarom spreken we hier geen Gronings, zoals de Friezen nou het Fries spreken? Platpraten, of boers, zoals we het ook wel noemen,
staat vaak gelijk aan dommig. We schamen ons en zijn bang niet voor vol aangekeken te worden. Het algemeen beschaafd Nederlands, dat is de norm. Het ontbreekt ons, in tegenstelling tot de Friezen, aan trots op onze eigen streektaal. Onthoud dat maar even goed. Trots op onze eigen streektaal. Iemand die hier totaal geen last van had, waar het niet aan ontbrak, aan trots, dat was de laatste gouverneur-generaal van Nederlands-Indië, jonkheermeester Alidius W.L. Tjarda van Starkenborg-Staghouwer. Het gooit maar deur. Bestuurder en diplomaat uit een voornaam Gronings regentengeslacht. Hij heeft in zijn loopbaan meerdere buitenlandse posten bekleed. En altijd, als er van oorsprong Groningers kwamen, dan sprak hij ze in het Gronings aan. Knap van die man, hè? Dat we prachtige Groninger woorden hebben, dat is wel bekend. Bijvoorbeeld plof. Kom weer die Stefan. Is toen vrouw plof uit? Waar is nou wat plof is? Er is nou lekker scheur op die plof, de deur binnen. Brommetje, goed zo. Ja, dat was hem. Pakje droger is ook zo'n mooi woord. En verkonjen. Je kent ook nog een ding, zomaar verkonjen. En vaal. Wat moet je nou in godsnaam met vaal dan, jongens? Juist, Rosemarie, doe mij vloer met dweilen. Typelzinnig. Of vertuut is ook zoiets. Gramniedig. Wist u wel eens gramniedig, Pieter? Beetje vergereld, beetje... Ja, nee, niet voor. Mooi zo, dan spreek ze in ieder geval gerust. Eelsk is ook zo'n woord. En boekau. Niet te best als ze dat tegen jou zeggen. Maar we hebben ook nog woorden die ben ontstaan onder Franse invloed. Wat is dien affair? Wat zal dat weten werken? Nee, wat is dien beroep? Affaire, dien beroep. En waar heerst Thomas? En kevort. En dan hebben we natuurlijk ook nog alle mooie uitdrukkings en gezegden. Hij is ooit met verduims, zeggen ze wel eens. Hij is een heel gecompliceerd persoon. Of een mooie uitdrukking is ook, alle leutje beetjes helpen, zee mug. En mee geen zee, Eltjo. Ja, het valt me niet af, dat stoel erom was laken roeven. Dan heb je ook nog zoiets van, tel maar jongens, deur lopen, tel maar, tel maar, tel maar, maar ook... Zomaar. Dan gebruik je het weer heel anders. Dan is er iets gebeurd. Ja, word je naar je achterstorm. Jong komt net toe met een nieuwe auto. Dan denk je als moeder, mijn god, hou het in vummekok ringen. En dan zeg je, zomaar weer. Nou, en dan hebben we natuurlijk ook nog prachtige woorden voor onze gerechten. Hè? Heide bliksem. Wat heb je dan eigenlijk op boord, Jan, met heide bliksem? Prachtig. Dat is de hartstikke goud van die. Ja, doem hè, doem. Stopvaaf is ook zoiets. Ja, ik keurt hier achteraf, stamppot broene boon. Ja. Maar ga. Soepenbrei met stroop. Vinden we ook lekker. Bouwkwijt en goot. Krentjebrei. En poffert. Lekker, Linda, hè? Nou, van het laatste, poffert... is voor de burgemeester en de griffier, want die zijn eigenlijk import hè, in onze gemeente, heb ik een origineel recept zoals dat geserveerd wordt in het museum Het Hoge Land. Er zit een modern tintje aan. Je hebt geen poffertrombruik en ook geen paan met Maries Badwodder. Je kwakt het halve broodje zo in vorm en die schroef je daar hartseflats in open. Het is geen omkoperij hoor, dat ik jullie dat geef, maar het is een waagopdracht. Van volgende keer wil ik geen wijn, houd smokt her. Daar ben je nog niet uitsproken, hè? Ik ben hier nog niet voort. Ik ben al in de waar van zelf. En ja, dit prachtige dialect moeten we koesteren. Dat hebben jullie al lang wel in de gaten. Veiligstellen en doorgeven... aan de toekomst. Ik zou er dan ook willen pleiten, en dan moet je houden op leren, om op scholen minimaal 1 lesuur per week hier aandacht aan te besteden. Zodat het doorgegeven en geborgd wordt in de toekomst. Ik geloof dat ik een supporter heb achter me. Denkend aan ons Grunnersluit.
doorbroest de zee, doorhoel de wind, doorsoest aan diek en dwad, dwaal ik in gedachten af. Ik zie het eindeloze polderlandschap, de dijken, de kwelders, aardappel, bieten en graanvelden, de schapen, de koeien, de wierden en de borgen. Maar bovenal zie en voel ik de wijdheid, de immense ruimte. Mijn land, door waar ik geboren ben, door waar ik mij toesvuil, door waar het hart vuilt wat tongen spreekt in richt en slichte tol, ons eigen hogelandster dialect. Onze streektaal is uniek. Het kent zijn eigen woorden, melodie, zijn eigen manier om klinkers en medeklinkers uit te spreken. Het is van grote betekenis voor de waarde van de regionale identiteit. Door de streekcultuur levendig te houden, kunnen we trots op onze streek laten wortelen. Ik eindig met een gedicht van oud-klasgenoot Jan Glas uit zijn verzamelde gedichtenbundel Dubbel Glas. Schulp. Ik heb al niet genomen. Een schulp. Achter diek vond een schulp. Met doorin nog wat zee. Kleine zee. In krul van schulp zucht ik met mijn tong naar smook van zee. Zolenzee. Zee wiet uitzicht. Schoom op het kwelderland. In schulp het zeehom verschoeld in mijn hand. En daar was stil.